Zo, ik ben eventjes de studio aan het opbouwen, want ik ga zo meteen beginnen met mijn special. En deze special staat in het thema van Bevrijdingsdag. Het thema hiervan is Voel de vrijheid. Ik ga niet te veel vertellen, jullie gaan het allemaal wel vanzelf zien. Het enige wat ik even wil zeggen is, wat betekent vrijheid voor jou? En die vraag wordt vandaag door 5 verschillende mensen beantwoord. Ik ben ook heel benieuwd wat voor jou de vrijheid betekent. Plaats een reactie hieronder en ik ben benieuwd. Vrijheid betekent voor mij dat ik kan zijn wie ik ben, dat ik kan zeggen wat ik wil en dat ik in een wereld leef waarin mensen hun leven kunnen leiden zoals ze dat graag zelf willen. Ik vier de vrijheid gerelateerd aan de Tweede Wereldoorlog, doordat ik ieder jaar deelneem aan herdenkingen en dat doe ik in de vorm van reenactment en we hebben daarin ook ieder onze eigen rol. Ik ben in die rol een first lieutenant, een American nurse, die ik dan speel en dat is ofwel in de vorm van dat ik aan het werk ben in een veldhospitaal, ofwel dat ik bij een display sta en mensen uitleg geef over de spullen die destijds gebruikt werden. Hier met de ogen naar mij voor een foto. Ja, mooi. Een keertje uitblazen. Dit is zo belangrijk voor mij, want ik vind dat niet vergeten mag worden dat onze vrijheid niet gratis is. Heel veel mensen hebben een hele zware prijs, ofwel met verwondingen of zelfs met een dood, betaald zodat wij nu in vrijheid kunnen leven. En dat is iets wat nooit vergeten mag worden, hoe lang geleden of dat ook is. Er mag ook wel een klein tevredenheidslachje in. En een heel klein beetje meer naar deze kant gedraaid. Ja, dit is mooi Rob, dit is mooi. Even uitblazen, even. Yes. Vrijheid betekent voor mij nu vooral kunnen doen wat ik wil. Maar dat klinkt natuurlijk ook een beetje opportunistisch. Wat met name om gaat is dat mijn vrijheid wel betekent ook dat ik met respect voor andere mensen moet omgaan. Hè? Kijk, mijn vrijheid is mijn vrijheid. Dat wil niet zeggen dat dat voor andere mensen precies hetzelfde is. Dus ik weet, vanuit mijn eigen karakter, ik kan best mensen confronteren met mijn gedrag en dergelijke. Maar dat is mijn vrijheid. Maar ik probeer andere mensen wel hun vrijheid te geven en ook te respecteren. Dat ze ook op mijn gedrag bijvoorbeeld kritiek kunnen hebben. Zorg ervoor dat je altijd naar de lens kijkt en ja, gewoon goed je momentje pakken. Dus als je denkt van ik voel hem even niet, even ogen dicht in, uit of 1 keer even heel goed uitblazen. En dan is het goed. Even alles losschudden. Yeah! Oké, are you ready? Wacht, even je shirt even goed recht trekken erop. En Fucked Up staat er goed op, yes. Kijk, Fuck Up Nights is een initiatief van ondernemers uit, begonnen is het in Mexico City. Waarbij ondernemers op een gegeven moment gingen vertellen van, we moeten niet alleen over onze successen hebben, maar we moeten ook vertellen over onze debakels of ons falen. Om daarvan te leren en andere mensen ook die leerprocessen mee te geven. En Fuck Up Nights, ik ben zelf failliet gegaan en daar heb ik heel veel dingen van geleerd. Dat was natuurlijk in het begin een vervelende situatie, maar ik heb daardoor geleerd om tevreden te zijn. En ja, af en toe probeer ik mensen daar ook in mee te nemen, gewoon in mijn gedachtenwereld. En wat ze ermee doen, moeten ze zelf weten. Alleen mij heeft het feitelijk, als ik nu terugkijk, ontzettend veel gebracht. Het heeft me gewoon duidelijk gemaakt, ik ben een ondernemend type, maar ik zal nooit een ondernemer worden. Maar de vrijheid om te kunnen dromen, te kunnen filosoferen, maar ook je kwetsbaarheden te tonen, denk ik dat heel erg belangrijk is. En er zit altijd, laten we heel eerlijk zijn, maar dat weet jij als fotograaf en ik weet dat vanuit mijn eigen vak. Er zijn altijd momenten dat je precies zeg maar, die vibe hebt die je nodig hebt. En dan is het cool dat je een professional hebt die dat op het juiste moment kan vastleggen. En dat waardeer ik ook in jou. Wat mensen uit die foto halen straks, ik ben er benieuwd naar, maar ik lig er ook niet wakker van, want dat is hun vrijheid. Kan je eigenlijk vragen om even je ogen te sluiten en even een momentje voor jezelf te pakken. Dus denk aan wat voor jou belangrijk is om die vrij te voelen.
Ja, dit is mooi, dit is mooi. Mag je over een heel klein beetje optellen? Yes. Nou, de vrijheid betekent voor mij dat ik eigenlijk overal en ten alle tijden mezelf kan zijn. En dat er ook ruimte is om jezelf verder te ontwikkelen, want dat is gewoon heel belangrijk. Ik denk, als je jezelf niet als vrij ervaart, of daar niet mee bezig bent van hoe het beter zou kunnen, dat je nooit eigenlijk je echte ware identiteit zal ontdekken. En dan zou je dus ook nooit weten wat voor jou heel belangrijk is en hoe je je dromen kunt najagen. Dus het is eigenlijk een begin van alles. Het is een begin en ook een sluitstuk. Ja, dit is mooi. Mag je kin nog een heel klein beetje omhoog? Ja, mooi. Even een keer uitblazen. Ik werk bijvoorbeeld al bijna 25 jaar als jurist voor de overheid. En dat zou je misschien niet meteen zeggen als je me zo ziet. Maar dat vertelt wel meteen het hele verhaal. Want er is ook een kant van rechtvaardigheid en onrecht. Dat zijn dingen waar ik, nou dat eerste natuurlijk wel, maar de tweede kan ik dus absoluut niet tegen. Maar dat hangt ook samen met vrijheden, want het ene kan niet zonder het andere bestaan. Het hangt heel erg samen. En als je dan nou ziet, ja, jullie maken nu die aflevering over Bevrijdingsdag. Ik voel me heel vereerd dat ik daar aan mee mag doen. Het is gewoon misschien wel belangrijker dan het ooit is geweest. Want 75 jaar geleden hebben eigenlijk onze grootouders en vorige generaties heel erg zwaar gevochten om te bereiken wat we bereikt hebben. En inmiddels zitten we weer in hele rare tijden. Waar je dingen toch nog maar eens kritisch moet bekijken. Dat dadelijk niet de vrijheid wordt ingeperkt waar heel lang voor gevochten is. Dus juist in deze tijden vind ik het heel belangrijk dat vrijheid en natuurlijk Bevrijdingsdag die daarvoor heeft gezorgd, nog eens extra belicht worden. We gaan door met de volgende. En de volgende, dat is wel heel erg speciaal, want dat is mijn beste vriend. En mijn beste vriend die viert namelijk de vrijheid in het uiten van zijn geaardheid. Nou, hier is Charliano. Ik zou zeggen, gewoon lekker relax. Mag je proberen ietsje rechter te staan? Yes. Sterk op de grond. Weet je wat je het beste kan doen? Het klinkt nou heel gek, maar voel je als een boom. Als je als een boom voelt, dan voel je de voeten, worden de wortels. En op dat moment dan sta je ook stevig. Voel je als een boom. De boom die plant zich goed in. Ga je stevig voelen. Klinkt trouwens heel gek, maar zo werkt het wel. Ga je stevig voelen en dan sta je vanzelf recht. Yes. Yeah. Kin een heel klein beetje omlaag. Ja, mooi. Wat betekent de vrijheid voor jou? Veel. Want eigenlijk in mijn schooltijd heb ik dat nooit kunnen zijn. Want ik was al een onzeker persoon eigenlijk. Ik kon niet voor mezelf opkomen. En daar kwam dan ook bij dat ik dan voor mezelf nog ontdekte dat ik zeg maar homo was. Dat ik op jongens viel. En daardoor is alles, ja, daardoor werd ik een beetje gesloten. En toen een vriendin mij een keer gewoon een beetje overhaalde om dingen te gaan doen en uit mezelf, een beetje uit mijn schuld te komen. Toen ben ik dat langzaam maar zeker gekomen en ik zit nu op het punt dat ik gewoon trots erop kan zijn. Ja, dat ik ook gewoon niet meer terug zou willen. Zeg maar. Dat als ik nu kon kiezen om het niet te zijn, dan zou ik toch niet voor kiezen. Want dat is vrijheid voor mij. Denk aan hoe trots je bent. Dat wil ik zien. Ja, kijk, dit wil ik zien. Heel mooi. Ben trots. Ik zie gewoon dat ik daar mezelf kan zijn en dat ik gewoon met een brede lach erop sta. Wat ik vroeger niet kon, omdat ik gewoon zoveel opgekropte dingen in mijn hoofd had, waardoor ik gewoon niet kon lachen. En nu wel. Gewoon mezelf kunnen zijn. Heel mooi. Geef een heel kleintje uitblazen. Vrijheid betekent voor mij mezelf kunnen zijn. En blij zijn met wat ik kan doen. En dat ook kunnen delen en doorgeven. Dat is vrijheid voor mij. Ik kom uit een vluchtelingenfamilie. En wij zijn opgegroeid met het idee dat veiligheid, vrijheid en dankbaarheid superbelangrijk is. Het is niet vanzelfsprekend dat mensen vrij zijn. En het land waarin wij wonen, dat biedt ons dat. En ik vind dat vrijheid voor iedereen beschikbaar moet zijn. En
wij hebben het, dus we moeten ervan profiteren en we moeten er gebruik van maken. En dankbaar om zijn. Ja. Dit is mijn gitaar. Heb je gitaar vast? Ga je met je kin een beetje bij de gitaar en met je hoofd tegen de hals. Ik weet niet of het uitziet. Dus je eigenlijk een beetje zo. Ja. We gaan het gewoon proberen. Mooi. Ik heb vrijheid gevonden in mijn muziek. Ik kan mijn eigen muziek schrijven, ik kan creëren, ik kan met andere muzikanten spelen en dat geeft mij zoveel voldoening. Wauw, wat een toffe dag was dit. Ik vond het zo gaaf om al deze verhalen van deze mensen aan te horen. Ik vond het heel erg tof, zoals ik al zei. En ik ben heel erg dankbaar dat ze hun verhaal met mij, maar ook vooral met jullie delen. Zelf vind ik natuurlijk ook de vrijheid. Ik ben heel blij dat ik de vrijheid heb om mezelf te kunnen zijn, mezelf te kunnen uiten. En ook mezelf helemaal in mijn werk naar voren te kunnen laten treden. En ik zou zeggen, een dikke joejoe en tot de volgende keer. Maar voordat ik afsluit, wil ik jullie toch nog even alle foto's goed laten zien.